ik daar nu het begin van mijn debuutbundel, die in oktober verschijnt, Vertraagdste leven bij Uitgeverij Vrijdag. Je zit hier. Je zit hier altijd. Je graaft niet, laat geen sporen na, verlegt geen steen. Je zit hier. Je knijpt je ogen tot spleetjes wanneer het zand oprukt en duwt de zon omhoog. Je zit hier zolang je je kan herinneren. Al je herinneringen lijken op elkaar. Als je je verroert, voel je ze schuren in je liezen. Enkel het deinen van de vlakte. Of gluren kinderogen van achter duinen op de achtergrond. Het komt niet in je op met zwerfkeien hallo te leggen. Een pad, een oversteekplaats, je laat de stenen stenen. Al stroomt onder deze droge grond water, zolang je dat water niet naar boven haalt, groeit hier niets. Zolang je... Zolang je geen hallo zegt, groeit hier niets. Een grijzige ezel staat in het schrale landschap. Je zou zijn ribben kunnen tellen, dames en heren. Je zou zijn ribben kunnen tellen, maar hij slaat tevreden met zijn staart. Wie is hier het langst? De ezel of jij? Een klein plastic zakje zweeft door de lucht. Welke ballast liet het los? Een kudde zwarte geiten mekkert voorbij. De herder ligt te slapen. In de verte, door de mist of het opgeblazen stof dat het licht verstrooit, de contouren van bergen. Of daar ook iemand zit? Echt weten? Wil je dat niet? Je verwondert je over de vanzelfsprekendheid waarmee, alsof je ervoor gemaakt bent, de beweging al altijd in je lag. De ogen gesloten, warme wind stookt je aan, ademhaling na ademhaling. Op een dag draai je je om, voor het eerst. Je opent je ogen, een fractie neem je enkel licht in je op. De zon spiegelt zich in de rivier alsof ze alle tijd heeft. Altijd maar beter zie je de rivier die daar stroomt alsof ze altijd al stroomt. En aan de overkant reizen grijze reuzen uit de grond. Je stelt je hun schaduwen voor, lang en slank. Zolang je geen hallo zegt, groeit hier niets, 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 niets.